High five. Opa. Doe dan. Iedereen. Oké. Nog een keer. High five. Uit. Zal ik een rapportje even maken, Maartje? Zal ik... Dan gaan we gewoon eten, want het wordt in de kou gezet. Aan de zijkant. Nee, aan deze kant. Deze? Ja. Oh, dat is wel leuk. Slotje. Au. Au. 1 minuut na? Eten. Eten. Au. 40 seconden. High. Mama. High. Ja. Vijf. High. Vijf. Hey. Laatste keer. Nog een keer. Goed zo. Mama. Wat? Wat? High five. Zeg dan. High five, mama. Eet ze zelf, Maartje? Ligt er al aan het wat voor bakje?